Nou, dit is een beetje mijn laatste vlog van het hele Fit My Femke programma. Ik ben nu bij Omroep Friesland. Op de achtergrond zie je alle deelnemers van de laatste Omroep Friesland Fit My Femke Clinic. Joen terug Jaring de Groot. Probeer ik gewoon goed te luisteren naar je eigen lichaam. Ik zit op en dat is zeker net de volgende. Maar dan is voor iedereen even niet zitten in die rennen. En dat van de burger en dan zeker de Friesland lopen uit. Is het goed te gaan. Nou, we zijn dan bij ons laatste rondje, 10 minuten. En ik ren tussen een mem en een dochter. Yes. Ja. En hier ben ik op 0 begonnen, hè? Ja, wij zijn op 0 begonnen. Echt heel nog van scratch, niks. En hoe gaat het? Op zich wel goed. Maar ja, wat verkouden is haar dus. Maar ik zeg een foto juist vandaag op Facebook. Ja, eerst hebben we de 24 minuten rond. En hebben we de route rond van de Simmerie Friesland loop. Ja. En die hebben we die in de 24 minuten. Dus je bent eigenlijk al een beetje tarret op volgende week. Ja, dat dachten wij ook. Nou voelt het wel een beetje al, hè? Ja, maar nou kletsen we natuurlijk ook de hele tijd. Ja, en dan gaat de loop van Juster nog in de voeten, hè? Ja, dat is Dus exact. dat zit wel. En het Rijn, de Juster Sabot. Dus Ja. hier in de kletster weer. Maar we hier wel hellen. Zo is het. Nou, uit naam van alle deelnemers van Fit My Femke die je hoort wie van de clinic van Jaring de Groot, wil ik elke keer een heel soort succes wensen. En om de kracht bij te zetten, doen we het even maar eens aan. Dus ik tel aan, iedereen, dat weet je van mij, dat ik bent. En dan is wel al hier een heel soort succes. Dus 3, 2, 1, een heel soort succes! Yay!